Waka-kijkers, jullie zien het, ik ben hier bij Blaka Watra. Samen met honderden mensen. We gaan meedoen met een 5 kilometer jungle run challenge. Wish me luck. Het begint meteen heel spannend hoor. Kijk. Hey Dama, indirect doe jij ook mee? Huh? Soort van. Nee, hope this Sufi survive. Good thing ba? Yo! Oké, maar net voor die toko-toko hier. Je moet toch erdoor straks. Overroken. Belangrijk. En als we terugkomen, kom je dus uit het bos. We pakken dezelfde route, weer over die kreeg en hier op de finish. Is dat duidelijk, dit gedeelte? Nog een keer. Oké, dus je staat hier. Bij het eerste licht ga je rechtsaf, hij leidt over die kreeg. Paul staat daar, hij leidt door naar het pad in het bos. En van daaruit volg je gewoon de route middels die lintjes. Oké, en bij terugkomst is het over die kreeg. En dan finishen we hier. Er zijn plekken, dames en heren, er zijn plekken waar je niet met 3 mensen naast elkaar kunt lopen. Dus laten we in elk geval sportief genoeg zijn om dat vlot te laten gaan. Dus die man praat. Amai taki mami no Korea. Ik heb niks onthouden wat hij gezegd. Sama taki. Isso não sabia. Maar taki. Kijk, het beste is om achter mensen te rennen, zodat je weet waar je gaat. Hey, daar maak je ook zo'n bos, man. Ja, dat is weer er helemaal in. No! Succes, succes op de route, succes mensen. Als je hier zo voorzichtig erdoor gaat, in een boes. Mensen, ik bemoedig jullie om tenminste 1 keer in je leven mee te doen aan een marathon, een challenge, een of ander harde challenge. Het maakt niet uit, want ik erin geloof dat iedereen ooit door iets hards moet gaan. Alleen zodat je weet hoe het leven allemaal in elkaar zit. Het is niet moeilijk. En ik weet dat wanneer je bezig bent, wanneer je al in de running bent, dat die stem in je hoofd je telkens zegt om te stoppen. Don't listen to that voice. Ga door. Je kan het. Anything. You can do it. Hallo. Hey, de hobbyist. Yes. Zo, we gaan een challenge doen. We gaan dit water niet drinken. Dit. Ze heeft ons gehoord. Maar dit gaan we niet drinken. Kom. Chitori. Let's go. Chitori. Let's go. Chitori. Let's go. Chitori. Let's go. Chitori.
De mensen van de 10 kilometer. 10 kilometer, no? Oh, 5. Nice. Zo, de mensen die turf zien rennen. En de mensen die de helft al hebben bereikt. Dus ik neem aan dat die 2,5 kilometer aan die kant is. En als ik dat punt heb bereikt, dan ga ik terugkeren voor die volgende 2,5 kilometer om die 5 kilometer af te maken. Yes, yes. Zo, we hebben een kijkje bereikt. Lekker erin lopen. Deze mensen filmen. Hop. Yes. Ja, ja. Hop, kleine man. You can do it. Whoa! Slippery. Woo! Voor de beste schoenen. Crocs hier. Not sponsored though. Maar ik doe deze challenge in mijn Crocs. To be honest mensen, om heel eerlijk te zijn, ben ik deze challenge aangegaan alleen om in de natuur te zijn. Want ik van de natuur hou. Miloba boesief strana. Vooral dat donker water. Dat water van Blaka Watra. In deze felle zon. Nou één boy. Al deze mensen gaan genieten. Luister hoe ze ervan genieten. Is het water lekker? Voelt het lekker aan? Woe! Je hoort het zelf. Die mensen houden ervan. Let's go. Let's go. Let's go. Min laf no man. Maar dit is wel grappig. Volg. Laat me alleen. Oh, masuk. Zo gali man. Zo mensen. Kijk. Een kleine man. Zelfs op blote voeten gaat hij die challenge aan. Neem jullie een voorbeeld van hem. Die pijn is een mindset. Die pijn is een mindset. Chitori. Let's go. Zo. Tot zover heb ik mijn fles water nog niet gedronken. Ik ben bijna bij het einde. Voor die man al praten. Ik heb mensen achter me. We gaan gewoon door. Challenge. Still going on. Une dringi. Nu weet ik even niet waar ik moet lopen. Hallo, waar moet ik lopen? Oh, gewoon door. Nice. Dit zijn de mensen van de 10K. De mag wild. Ja, ja. Thiago. En we zitten blijven natuurlijk voor de binnenkomen van de 5 kilometer. Nog niet gedronken. Nee, naar einde. Oh, Danielle Clark. Zien we binnenkomen met Leandro Dongo. Ook 2 multiple spotters. Danielle Clark. Geweldig, Leandro Dongo. Great job, guys. Great job. Hey boy, mama, suja. Danielle, je bent over de finish. Pak je medaille. Pak wat water. Super, super, super. Dan was het in. En Steven kan hij. Alessandro. Steven, Steven van die naam gaat, Steven kan. No. Alessandro. Una dringi. Challenge. Opa. Ja man, box. Gue take him in. Oh, film me. You know where?
Ino yeri. Walong atin kada. Stephen Kanhai representing the hobby. A good shepherd get life to the sheep, leash nice, but nah, he ain't nice underneath. Got a price on the leash, I don't trust when they speak. Be sounding real spite for the meat. Boy, I bleed with the best, got the people, the eagle and downs, I done feed with the flesh, trying to smeagol with the rain. She believe that I'm blessed, got a speed to the left. All of my clothes, I be eager to measure. Oh no, might put her on a roster. I bet she gon' dread it, take all my betters, run through it like betters, might make her a tenant. The way that she moving it, highly attentive. She speak a little Spanish, and so does a man. I can tell by his panic, a phone blowing up like a goddess. He must be the battery. Beat it up, let me finish. Confidence 8 feet tall, all of my business, can't see yours. Got on my side, I can't see flaws. Tell the chauffeur, don't slam my doors. Speed it up, speed it up, speed it up. Yeah, I done seen enough, seen enough, seen enough. Yeah, I done seen enough. Make condition life saver, mint money, made that like a man.